Binnen de gezondheidssector moet er een shift gemaakt worden van de curatieve naar de preventieve zorg. Met investeringen in de preventieve zorg gelooft VHP-parlementariër Roy Mohan dat de kosten van de gezondheidszorg zullen afnemen. Tijdens de begrotingsbehandeling over het dienstjaar 2024 vandaag in de Nationale Assemblée zei hij dat het instellen van een zorgautoriteit vooral hierop zal moeten focussen. En daarbij verwachten we ook dat de financiering, zeker in de gezondheidssector, op de operatietafel komt en we precies weten waar de geldstromen zijn en waar er naartoe het gaat. Voorzitter, health-educatie is het belangrijkste factor voor onze gemeenschap. En dat moet beginnen bij de jeugd al, bij de basisscholen, middelbare scholen tot de universiteit. We moeten ook die health education geven, zeker departementaal, dat op alle ministeries onze ambtenaren daarbij ook betrokken zijn. De kosten in de zorg zijn vreselijk hoog. Als we daarmee de kosten kunnen drukken om zeker onze gezondheid op een beter peil te brengen, moeten we dat vandaag doen. Mohan haalde verder aan dat er niet alleen gewerkt moet worden aan de fysieke, maar ook aan de mentale gezondheidszorg. Hij zegt dat de mentale gezondheidszorg vaak genoeg wordt verwaarloosd of op de achtergrond gedrukt. Ook in ons onderwijssysteem zien we dat we strak gericht zijn op de intellectuele intelligentie, waarbij dat emotioneel vlak sterk verwaarloosd wordt. Het ministerie van Onderwijs wil ik daarbij vragen om hierop zeker in te gaan, dat we dus vroeg beginnen om die emotionele intelligentie dus op gang te brengen. Zeker als we zien dat er zoveel zelfmoordgevallen zijn in onze gemeenschap en dat betekent dat er wat mis is, zeker wat mentale gezondheidszorg betreft. Mohan benadrukt dat emotionele intelligentie een individu vaardigheden geeft in het sociaal leven. Het geeft zelfbewustzijn, zelfregulering en ook motivatie om verder te gaan.